We beginnen met het bericht dat SSC van mening is dat studenten niet in paniek moeten raken. Waar gaat het om? Nieuwe regels, die zijn ingevoerd sinds president Donald Trump weer president is van Amerika, hebben ertoe geleid dat studenten soms wat onzekerder zijn en vragen hebben of ze nog wel vanuit Curaçao naar Amerika kunnen gaan om te studeren. Daarover heeft de SSC een gesprek gehad met consul-generaal Ramon Negron. Nou, de boodschap van Amerika is, als je je aan de regels houdt, dan is er geen enkel probleem. Studenten hoeven dus ook niet in paniek te raken, dat zegt Sydney Justiana van de SSC. Er zijn studenten die werken, maar dat wordt geregeld via de universiteit. Het enige verschil is dat er voorheen, tot niet zo lang geleden, mensen naar Florida konden gaan studeren en dan binnen de regels van Amerika konden vallen. Dus dat ze niet hoefden betalen als buitenlandse student. Dat is door de Trump-administratie afgeschaft voor Florida. Dus mensen die daar naartoe wilden gaan, moeten misschien kijken of ze naar een andere staat gaan. Maar de mensen die binnen dat project vallen, die kunnen wel blijven studeren. Dus eigenlijk is de boodschap, kijk goed of er veranderingen zijn door de nieuwe regering. Maar wie naar Amerika wil gaan om te studeren, moet dat zeker doen. Dat zegt ook de SSC.